aqui presente, nós por começar canta, nós cantica de tema. We hebben onze preisteam aanwezig, dus we zullen starten met ons themalied. E assim nós por guarda de ora e predicador por llegar. En zodat we kunnen wachten totdat onze spreker zal komen. Themalied. Themalied. In time lapse. In times like these, the themalied. Opstaan. In times like these, you need a Savior. In times like these, you need an anchor. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, you need a Bible. In times like these, oh, be not idle. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, I have a Savior. In times like these, I have an anchor. I'm very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. I'm very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. Amen. Normaal gesproken hebben wij, gisteren hadden wij een vragenronde, kon je een boek winnen. Vandaag hebben wij een testimony. Normalmente nós temos hora de pergunta, bota por ganhar buki, agora que nós temos testemunho. Nós queremos nosso irmão Jesse Joseph Soul, assim para compartilhar conosco seu testemunho. We willen onze zuster Jessie Jozef zo naar voren roepen, zodat ze haar getuigenis met ons kan delen. Amen. You know, Mike. Daar? Boa noite, Romana. Goedenavond, broeders en zusters. Tá milagre como te parar aqui, Dana. Het is een wonder dat ik hier sta. Pero na primeiro lugar, me quero agradecer a Deus com inteiro meu coração, Maar op de eerste plaats wil ik God bedanken met mijn gehele hart. que nunca e não alagami. Dat Hij me nooit in de steek heeft gelaten. Mas que como desvia by hope lo foi de Deus, Ondanks dat ik dus heel ver van God ben gegaan. ela queda chamar-me e ela queda estimar-me. Hij bleef me roepen en Hij bleef van mij houden. Mijn testemunho tá, Mijn getuigenis is, ora me estava trabalhando, me di 4 anos, toen ik dus mijn 4e kind kreeg,
Mi aya complicatie asina grande kreeg ik dus zo'n groot, ernstige complicatie ku mi coração para. dat mijn hart stilstond. Mi taba tata sangra di pa ding antonano taba tasa. Ik was dus van binnenin aan het bloeden en ze wisten het niet. Ding e ora nang ku mi taba ku mi yo ananse Dus op het moment dat mijn kind was geboren, mi emira mi yo letterlijk 10 seconden zo. heb ik mijn kind dus alleen maar 10 seconden gezien. I mi tabi sa mi mama mi ta sinti mi opi malu. En ik zei tegen mijn moeder, ik voel me heel slecht. Mi cabeça tá frio, En mijn hoofd was heel koud. pero sobrar de mi corpo tá sinti mané 50 grados. Maar de rest van mijn lichaam voelde als 50 graden. Mi mama di wel mi tabi ama dokter. En mijn moeder zei, nou ik ga de dokters erbij halen. Ora na bin En toen zij kwamen, nan di okaku ne mesora. en toen zei ze, nee, we moeten gelijk met haar naar de operatietafel. I mi abole bij pa opera. En ze hebben me dus meegenomen om geopereerd te worden. Ora masali En toen ik dus naar buiten kwam, kuma bin bij, toen ik dus weer bij kwam, ma bole bisa nang mi ta sinti mi hopi malu. toen zei ik nog een keer, ik voel me heel erg slecht. Nan tablo bisa mi waarde nog nos wak kiko ta pasa. Ze zeiden, wacht even, laten we eerst onderzoeken wat er aan de hand is. Op een gegeven moment mi no parawanta e dolomas. En op een gegeven moment kon ik de pijn niet meer weerstaan. Ma yama mi mama. En ik heb mijn moeder geroepen. Den 5 seconden mi no ni reconoce mi mama mas. Dus binnen 5 seconden kon ik mijn moeder niet meer herkennen. Mi no ta sa king mi kasata. Ik wist niet wie mijn man was. Ora ke zuster bi mi diko ne yama dokter pa mi awora ke. En toen de zuster kwam, zei ik, haal meteen de dokter voor mij. Ora dokter bin En toen de dokter kwam, matene sumang hield ik zijn hand vast. mi diko ne no laga mi muri. En ik zei tegen hem, laat me niet sterven. Pa sombra mi conoce mi use 10 seconden so. Want ik ken mijn kind alleen maar 10 seconden. E di bota sin de gota bij muri. En hij zei tegen mij, voel je dat je aan het sterven bent? Mi ta sin mi diko ne si mi ta muriendo. Ik zei, ja, ik ben stervende. Promeco e dokter pora primi econopi. Dus voordat de dokter de knop in kon drukken, Econopi di spoed. dus de spoedknop, Ja acaba mi taba ta para pa fodi mi mis. stond ik dus al buiten mezelf. Mi amira gewoon kla. En En ik- dan taba ta 30 hombo de mi kamer anto amita para mij dinang. Ik zag dus echt hoe 30 mensen in mijn kamer stonden en ik in het midden stond. Dan die okaku ne atrobe. Ze hebben me weer meegenomen naar de operatiekamer. Bayendo oka mi ta tenen anta bisa. Pero ya mi no porabe mi womas. Dus terwijl we dus onderweg waren naar de operatiekamer, hoorde ik hem wat zeggen, maar ik kon mijn ogen niet meer openen. No está perdiendo casi no tim pols mas. We zeiden, we verliezen haar, we voelen geen pols meer. Mi ta llegando oka. En we komen aan in de operatiekamer, Pero a mi allega mas promeco nang. maar ik was daar dus eerder dan hun. Pasto mamira kon anta kuri drenta kumi mes. Want ik zag dus hoe ze mij naar binnen probeerden te krijgen. Die specie nanang. Rumana. En vanaf dat moment, mijn broeders en zusters, Dan te bisa turinde ta ervari otro. ze zeggen dus iedereen ervaart het anders. Pero mi amira un luz masha grande mes. Maar ik zag dus op dat moment een heel groot licht. Masha bonita mes. Een heel mooi licht. Antombra mi ke llega ne luz. En ik wil dus bij dat licht komen. Después matende cada um de mi yuna yama mi mama. En toen hoorde ik elk een van mijn kinderen mij roepen, mama. Ora malanta mi taba tariba intensive care. En toen ik dus opstond, was ik dus op intensive care. De dokter llega. En de dokter kwam. De dokter die balaga no spanta echt. En de dokter kwam en hij zei, zo, je hebt ons echt laten schrikken. Pasto me nog 20 seconden nos lo no para salvavo. Want nog 20 seconden hadden we je niet meer kunnen redden. Mi tico neta Jesus sapami. En ik zei tegen hem, Jezus heeft mij gered. I ora tu cosa que na pasa. Dus toen dit allemaal voorbij was, Kumi a cura. dus toen ik genezen was, Mas tanto ma que atende Dios sustem ya mami. bleef ik dus de stem van Jezus nog meer mij horen roepen. Pero mi a queda twijfel. Maar ik was nog aan het twijfelen. Pero manan Dios tu bom. Mijn broeders en zusters, God is goed. Mi notaba ta pabinha campaña aqui. Ik was dus niet van plan om naar deze campagne te komen. Pero mi rumang mo edi ko mi Jesse mi tinko vertal mi kepa abo steun mi den gebed. Maar mijn zuster zei, ze moet vertalen en ik wil dat jij me steunt in gebed. Mi tinko ne net aan mi bai ko mama. En ik zei net vandaag, neem mama mee. Edi no abo. Ze zei, nee, jij. Ante ora ko mi abin ja sabra Dios sa pape ko mi last tubia. En toen ik de zaterdag kwam, heeft God de laatste keer met mij gesproken. Mi no pora bai er omheen. Ik kon er dus niet omheen.
E me tá contento que Deus deu na minha chance, Ik ben dus zo blij dat God mij de kans heeft gegeven que dia mais me perdeu na minha vida completamente na dia. dat ik mijn leven nog een keer volledig aan God kan geven. E que me podia a minha casa também na Cristo. En dat ik mijn gehele Amen. gezin kan leiden naar Christus. Deus com interno me coração me que de Deus ave noite. Dus met geheel mijn hart wil ik God bedanken vandaag Pai amor imenso que ele tem para mim. voor die grote liefde die hij voor mij heeft. Esse é meu testemunho. En dat is dus mijn getuigenis. Amen. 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 Durante a campanha aqui, nós experienciamos diferentes tipos de testemunho. Dus tijdens deze campagne hebben we heel veel verschillende getuigenissen mogen horen. Testemunho de fé, Dus getuigenissen van geloof testemunho de perdão, en getuigenissen van vergiffenis. testemunho de chance mais que Jesus está dando a nós. En getuigenissen dat God ons nogmaals een kans geeft. Nós podemos mirar We konden dus allemaal zien, que door de vida de outro, dus door een ander te leven, a luz de Jesus. dus we zien door iemand anders te leven het licht van Jezus. Também nós está assim tanto de problema bezig, Dus soms zitten we zelf in onze eigen problemen verwikkeld. nós não está para que tu mire Jesus humano. Dus dan staan we er niet bij stil dat we Jezus' hand niet zien. Talvez sei a humana, En daarom vandaag, broeders en zusters, me que evitar bolso paulanta para, wil ik jullie dus vragen om op te staan, e assim nós por cantar, alabar e glorificar Jesus. zodat we dan kunnen zingen en onze Heer kunnen aanbidden. En eer kunnen geven. Nós evitar para esse time delante. En ik vraag het praise-team om naar voren te komen. We gaan zingen hymn 340, Jesus Saves. We have heard a joyful sound, Jesus saves, Jesus saves, spread the gladness all around. Jesus saves, Jesus saves.
Jesus saves. After hearing such not horen van zo'n mooie testimony, het is goed om dit lied te zingen om te weten dat Jesus saves. Amen. 439, How Far From Home. Awe em momento tang espera a llega. Nós estamos adiante invitando os brothers Steven com o tema awe. Ora que a decisão Mr. Kai e Babilônia não é uma opção para salvação. Passou é hora de juízo a llega. Het moment is nu aangebroken en we roepen onze broeder Steven naar voren voor het thema die hij vanavond zal brengen. Het tijd van zijn oordeel is gekomen. Yes. Oké, felice noche para Unitur. Gezegende avond voor iedereen. Felice noche. Nós contento, nós temos dia mais para nós por estudar a palavra de Deus. Zijn we blij dat we hier nogmaals aanwezig kunnen zijn, zodat we het woord van God kunnen bestuderen. Agora nós estamos no tema número 7, já 7 dias acaba estudando a palavra de Deus. We zijn bij thema nummer 7. We zijn al 7 dagen bezig om het woord van God te bestuderen. Hoy me escuché bonito testimonio de hermano con Dios a salvé, con Dios a escapele. We hebben net een mooie getuigenis kunnen horen van een zuster,
hoe God haar heeft gered. Y nos te bisa Dios te bon, amen. En we zeggen, God is goed, amen. Dios te grande. Que men eigenlijk nos no te perdiendo tempo a noche ginang. God is groot, dus eigenlijk verliezen we onze tijd niet hier aanwezig nu. Nos sabin zeggen nos creador ginang. We komen hier bij onze schepper, Den su presencia. in zijn aanwezigheid. Ok. Bueno, el tema de hoy noche, mañana se escuché acaba. Ora con decisión Mr. Kai y Babilonia nota una opción. Thema voor vanavond weten we al, wanneer het oordeel moet komen en Babylon is geen optie. Ok. Passombra Kiko. Es hora de servicio a llega. Ok. Prometo. Wat? Want het tijd van zijn oordeel is gekomen. Ok. Prometo nos vai de palavra que nos se trove. Oración. Ok. Voordat we verder gaan in het woord, willen wij tot een woord van gebed gaan. Ok, hagamos eso. Tata de amor. A noche, Señor, prometo me lesa el versículo. Liefdevolle Vader, vanavond voordat ik verder wil doorgaan, Me no que lese sin a guianza de Espíritu Santo. wil ik het niet doen zonder de leiding van uw Heilige Geest. Señor, toma over de mí completamente. Neem mij helemaal over, o Heer. Y dame de corazón presente. En ook alle harten hier aanwezig. Assim, Señor, que o Espíritu Santo por toca corazón. Zodat uw Heilige Geest harten kan raken. Y lleva cada uno de nos na arrepentimiento, convertimiento verdadeiro. En breng ons allemaal tot bekering. Y manejo a palavra de vista de Lucas 1:17. En zoals uw woord zegt in Lucas 1:17. Para assim forma pueblo bom preparado para o Senhor. Zodat er een volk goed voorbereid kan worden voor u. Guia-nos a noite e nos pide in nome de Jesus. Begeleid ons vanavond, vragen wij in Jezus' naam. Amen. Amen. Ok, Zacarias nos vai dizer a noite para We gaan naar Zacharias. Capítulo 10, versículo 1 tegen 2. Hoofdstuk 10. 1 en 2. Ok. Esta vez, no Senhor, e pede, Senhor, que está caindo aqui. Aguaceiro. Que meu texto aí chega net na tempo, de verdade? Pede, Senhor, aguaceiro e aguaceiro está caindo fora. Wat zegt de tekst? Vraag God om regen en het regent ook buiten. Pero de contexto aqui não sabe que é aguaceiro está representar Espírito Santo. Maar in deze context weten wij dat regen de Heilige Geest eigenlijk betekent. Ok, é Senhor que atraja en nubia na de tempestade. De Heere die de onweerswolken heeft gemaakt. E lo duna na je vida de aguaceiro, vegetação den kunuko para cada ende. En hij zal hun regen geven voor ieder gewas op het veld. Pa sombra e terafina anta papia iniquidade e adivino anta miravision engañoso. Want de afgodsbeelden spreken bedrog en de waarzeggers schouwen leugen. E ta conta sonha nan falso. Ook spreken zij van valse dromen. En bano nanta consolar. Zij troosten met vluchtige woorden. Ok, kika passa que carnena o. Wat gebeurt er eigenlijk hier met de schapen? Esta bisa pesei, pera sonhei, e pueblo ta dual maneira carne nanta afligi, pa sombra noting guardado. Daarom zijn zij weggetrokken als schapen. Zij worden verdrukt, want er is geen herder. Onde guardado nan aqueda. Waar zijn de herders gebleven? Você vai estudar a noite, onde e guardado nan verdadeiro aqueda. We gaan het vanavond bestuderen. Waar zijn de waardige herders gebleven? Ok, Mateo 9. Matthäus 9. Van eure kumi den versículo 36. Vers 36. Esta bisa e ora e multi, ora el amira e multitud. Ok? Ora Jesus amira e multitud. Esta bisa ela sinti compaixão panang. Para quem ela sinti compaixão? Pecarnenan. Ok. Passoma não estava da com cansar e plamar maneira carne sem guardador. Toen hij de menigte zag, was hij innerlijk met ontferming bewogen over hen, omdat zij vermoeid en verstrooid waren, zoals schapen die geen herder hebben. Wacht, Jesus te sinti compaixão pecarnenan a noite. Kijk, Jezus is innerlijk met ons
ontfermt. Wa cada de nós que está aqui na noite e mesmo que está predicando, Deus tem compaixão para cada de nós. Elk een van ons hier aanwezig en ik zelf die aan het preken ben, God ontfermt zich over ons. Wat pensei te poner over coração bem campanha, anche we not in smaak, bem campanha toch, bem toch, el lugar que da leu, awa te kai, bem toch. En daarom zet hij toch op ons hart om te komen naar de campagne. Het regent, je hebt geen zin, maar kom toch. Jesus tem compaixão para nós. Want hij ontfermt zich over ons. 37, wat que visa? Kijk naar vers 37. Ele visa ora ela visa su discípulo nan cosecha ta massa grande, maar kiko ta pouco trabajador. Toen zei hij tegen zijn discipelen, de oogst is wel groot, maar er zijn weinig arbeiders. Pensei, pedi el Senhor de cosecha para mandar trabalhador na sua cosecha. Bid daarom tot de Heere van de oogst dat hij arbeiders in zijn oogst uitzendt. Oké, agora. Jesus avisa algo muito importante em hora que ela bini promevia. Jezus zegt iets heel belangrijks in vergelijking met wanneer hij voor het eerst komt. Laten we ons lezen in Juan 10. Dat lezen we in Johannes 10. E vers 16. Vers 16. Agora bom, essa aqui Jesus promevia. Dit is wanneer Jezus voor het eerst is gekomen. Nós esperando para segundo via. Want wij verwachten hem nu de tweede keer. Kiko Jesus avisa in Juan 10:16. Wat heeft Jezus gezegd in Johannes 10 vers 16? In het contexto de carneiro. In de context van schapen. E guardador. En herders. Ele avisa imitem outro carneiro. Ok? Com nota de ecura aqui. Nan tambe mi mesetrese. E nan lo tende mi voz. E nan lo bira touw com guardador. Ik heb nog andere schapen die niet van deze schaapskooi zijn. Ook die moet ik binnenbrengen en zij zullen mijn stem horen. En het zal worden 1 kudde en 1 herder. Oké. Dus de andere palavra, Jesus tem cura. Dus met andere woorden, heeft Jezus een andere tuin met schapen erin. Nou, het tem cura. Hij heeft een kudde. Pero tem outro carneiro ayafo tadual. Maar er zijn andere schapen die buiten aan het afdwalen zijn. Eigenlijk meeste ding ik cura DJ. Die bij dat kudde eigenlijk horen. Oké. Agora nós também wak e versículo aqui você para ver de carne cura mi voz guardador kiko esaki nan danifica. We gaan even kijken wat al deze dingen betekenen. Een herder, schapen, een kudde. Oké, dus nós temos que pôr e aplicação ding nos tempo. Want we moeten het eigenlijk nu zetten in onze tijd. We zijn nós temos wak que passa ding Jesus tempo. En daarom moeten we kijken wat er is gebeurd in de tijd van Jezus. Pa sombra e ordo riba ordo, linha riba linha, aqui pouco, aí pouco. Isso é forma de studia scrittura. Want het moet allemaal geordend worden, dat alles op één lijn kan lopen. Oké. Dus nós notas que texto põe nos meus pensamento, senão wat essa aqui foi contexto. Oké, dus we pakken niet een vers en doen onze eigen mening of toevoeging daaraan, maar we gaan bijbels kijken wat het betekent. Vamos a algum ponto na clave ding vers. Dus Jesus como quieta, que tipo de guardador? Bom guardador, então que conhecer. Dus Jezus als de goede herder. En wie kent hij? Hij kent zijn schapen. Hij weet wie jij bent vanavond. Geen enkel persoon kan zich verstoppen voor Jezus. Alles is duidelijk voor God. Ook al ren je naar je kamer en je sluit de deur. De geest van God ziet jou. Quem por escapa forte presente. Você acorda de salmo de bisa, mas que me curi vai, ok, botinang te wak me.
Weet je nog dat er een psalm zegt, ook Oké. al ren ik weg, jij Bom. bent daar om mij te zien? Die kong ete bom guardador pa sombra ela duna subida pecanena. En waarom is hij de goede herder? Omdat hij zijn leven heeft gegeven voor zijn schapen. Pero no es nangu de decoração, sino es nangu de fo tambe. Maar niet alleen degenen die daar in de kudde zijn, maar ook de schapen die daar Então, o buiten zijn. desejo de Deus está para três junto para ebira touw e como bom guardador. En de bedoeling is dat ze allemaal bij elkaar komen, zodat ze één kudde kunnen vormen. Então, ele disse, não, es nangu de DJ, lo tende su voz. En degenen die van hem zijn, zegt, die zullen zijn stem horen, herkennen. bom. Kiko te representa euri e carnena. Wat representeert eigenlijk de schapen? Paso e di meeting outro carnena. Want hij zegt, ik heb andere schapen. Bom, Salmo 1, versículo 3, te dice lo siguiente. Psalm 100, vers 3 zegt het volgende. Reconoce que o Senhor é Deus, eta es a traja-nos e nos não atrás mes, que nos está nos está su pueblo e eta pastorear. Ok, tremendo. Weet dat de Heere God is. Hij heeft ons gemaakt en niet wij. Zijn volk en de schapen van zijn weide. Ok, dus carnena te representa Kiko de Dios, Dios su pueblo. Dus schapen representeren Gods volk. Ok, agora, vamos seguir. Next. Laten we verder gaan. Pues agora nós essa e carneta te representa pueblo. Want nu weten we, schapen representeren Gods volk. Que Dios te claim como DJ. Welke God claimt als van zichzelf. Agora, e curao, Kiko e te representa. Waco, Salmo 50, versículo 9. Psalm 50, vers 9. E dice, lo mi no tuma ni bise macho for di Kiko. For di bocas, no lugar de palavra, cas, for di bocas, identim bise macho, ninguém cabrito chubato, for di bocria nan di bestia. Toch hoef ik uit uw huis geen jonge stier te nemen of bokken uit uw kooien. Ok, Kiko te cura of cas, que te representa. Wat is de tuin of huis? Wat betekent dat? Waco, promete Timoteo 3:5. Laten we kijken in 1 Timotheus 3, vers 15. Maar mira que nós não estamos bezig te inventar nada, sino Bijbel te contestando turcos. Zie je dat wij zelf niks bedenken, maar dat de Bijbel alle antwoorden geeft? Ok, Schrijf alles op. você avisa, mas se acaso me tarda, me te escreve para você, sorry, como me ser comportar, bom mês, den e casa de Deus, que tá a igreja de Deus. Vivo é pilar e sostém de verdade. Kiko é casta representa? Ok. Carne, Kiko está? Deus su pueblo. Ok. Curamos a ele, que te cas. De schapen zijn Gods volk en tuin. Ok. Zie, tuin. Cas. Ja. Iglesia. Is dan de kerk. Ok. Oh, next. Bolesungo de bem aqui. Para nós waco. Para só lá para de guardador, toch? Want hij spreekt over een herder, toch? Ok. Quem é tá? Wie is die herder? Nós tudo agora é Salmo, toch? Jehová também. Ok. Wij kennen allemaal die psalm, toch? Jezus is mijn herder. Next. Ok. Dus het is een nos años sábado que Jesus tem sua igreja, sua casa, sua cura, e tem seu pueblo, pero esta bisa tem hope que ta parte de seu pueblo, comece que ta DJ, que te for. Dus Jezus heeft zijn volk, zijn kudde, maar hij zegt dat er toch velen zijn die daar buiten zijn. Dus het tem que 13 es nan que te for de onda. De onda de 13 nan. Den su casa que ta representa sua igreja. Dus hij moet ze waarbrengen naar zijn huis. En wat representeert zijn huis? Zijn kerk. Nós mire assim, nós captei? Hebben we dat begrepen? Oh, nós também anja die skip by next. Nós também anja die nós temos wat die com e remote no tra. Ok, esta bisa yori next. Vai seguinte. Ok. Agora nós supone que el qual que nós saca fo. Esta bisa meeting outro gente, ok? Como está mi pueblo,
con nota de iglesia aquí, con Dios ta pastorear, con Jesús ta pastorear. Esta visa nan también mi mese 13 y nan lo tiende mi voz y nan lo vira iglesia con kiko, pastor, con eigenlijk a de cabeça de iglesia aquí. Agora vou dizer aqui na hora de começar a compreender Kiko Jesus está haciendo. Dus als je dit leest, dan begrijp je eigenlijk wat Jezus bezig is aan het doen. Nós vivemos em mundo com quantidade de religião. We zien een hoop soorten gelovigen. Mais de 500 tipos de igreja. Meer dan 500 soorten kerken. É Arábia que é belante sua igreja. De een is boos geworden op de ander en die heeft zijn eigen kerk gesticht. É de bisa nome, quer sa e texto e botinha malo, ela bailante sua igreja já é banda. Of een ander zegt, nou, volgens mij deze Bijbeltekst heb jij niet goed, dus ik sticht mijn eigen kerk. Assim nós temos quantidade de religião, igreja, não denominacional, todo tipo de coisas nós temos para fora de igreja verdadeiro. En zo hebben wij verschillende kerken, religies buiten de oorspronkelijke, echte, waarlijke kerk. Nossa lesa orei, den Jesus su primeira venida, ela papia de ecura, ela papia de gente não começa a join a igreja, DJ, com eta pastorear como pastor, cabeçante e nana. Pero agora se mira, den último dia, também Jesus está visando a mesma coisa. Dus we hebben eigenlijk net gezien dat Jezus zijn kerk heeft en dat er ook nog andere schapen buiten zijn, dat die daarheen moeten komen. Maar we zullen ook zien, nu aan in de eindtijd. Ja, dat. Sim, de tempo de fim, Deus está visando a mesma coisa. Dan zegt hij eigenlijk hetzelfde. Ok, nós agora Salomão, Eclesiastes 1:9, het visava não tem nada novo, bouw de solo. Weten jullie nog Prediker 1:9 dat de Bijbel zegt er is niks nieuws onder de zon? Ok, dus através de Juan, revelação de Jesus Cristo, ela disse escreve para mim Juan, e mesmo com uma papia que vai escrever para mim. Dus door de openbaring aan Johannes heeft Jezus gezegd, schrijft Johannes, is hetzelfde wat hij van tevoren al heeft gesproken. Juist, het Juan me escreve Juan. En Johannes heeft ook zelf Johannes geschreven. Joseph disse que repetir bem para mim, den para gente não que vai viver de último tempo aqui sa, o local como disse den. Dus God heeft gezegd, herhaal hetzelfde wat ik van tevoren heb gezegd, zodat de mensen die in de eindtijd leven dat weten. Ok. Revelação 18:4 diz o seguinte: e me atende outro voz for de cielo. Openbaring 18 vers 4 kan je je Bijbel lezen. Sali for de Kiko. Mi pueblo, mi carne sali for de. Dico, para não participar den su picano, para bom, ta picatin ayafo. Dus Deus te chama na Kiko santidade aqui den. Dus God roept om eruit te komen naar de heiligheid. En te visa, para não risco que está vindo riba a igreja nang ifonang, e plaga nang. Romana wak, ta ko sério também tu um lugar. Teora nós te besef eko, nós pensa que um joke eko tá, ok, nós pa chill vacilar, pero siendo que ta plaga também cai e fo. Het is iets heel serieus, want soms staan we er niet bij stil en denken we dat het een grap is, maar het is heel ernstig, want er zullen plagen volgen. Correcto. Pode imaginar, boa família, boa prima, boa vizinha, está recebendo die 7 último plaga, não? Kan je je voorstellen dat je familie, je nicht of je buurvrouw van die 7 plagen zal ontvangen? E digo Juan, escreve, a sua palavra aqui está fiel e verdadeiro. En daarom zei Jezus, schrijf Johannes, van deze woorden zijn waarlijk. Ok, dus ela disse também me tem outro canena com nota de curar aqui, não também me mesteriama e não lo escuta mi voz e lo vira trupa e guardador. Dessa ela avisa? Ok. Agora, den futuro para nós, den presente aqui não. Juan escuta, é meu voz. Dus Johannes heeft nu voor in onze tijd hetzelfde stem eigenlijk gehoord. Ok. Dus het bisa, meting outro coneran como esse bim, pero digo Juan bisa nang sali pa fo.
Dus er zijn nog andere schapen die moeten komen, maar zeg tegen ze, Johannes, dat ze eruit moeten komen. Mi pueblo te ding, Jesus Want te visa. mijn volk is daar, Ding Babylonia. in Babylonië. Wa Babylon. miraki plaga te binkai, mitingu sakanang pura. Er komen plagen, dus ze moeten snel daarvan weggaan. E dentin pika, natingo binakiko, santidad. Vandaar is zonde en zij moeten komen naar heiligheid. Oké, van sigi. Laten we verder gaan. Wake te visa ginang, e obra di Dios ribatera, Laten we kijken wat het zegt over de werken van God hier op aarde. siglo tras di siglo. Eeuwen achter eeuwen. Sorprendente analogía de cada gran movimiento de reforma religioso. ¿Lo puedes en inglés o español? Oh, je kan het lezen in het Engels of in het Spaans. Ja. Kan je het volgen? El principio nang kuta dirigi el trato de Dios cu gente siempre te kiko. Mescos. Het is een movimento nang importante die visa eu ganho ta concordar cu esnan di antaño. Het is een experiência de iglesia den tempo nang het bira tava da insera les nan di gran valor panos. Dat is het boekje die Light Through Darkness. In het boek van Light Gran Through Darkness. controversia. Het capítulo Light Through Darkness, de boekje die gran controversia. Dus dat is eigenlijk de hoofdstuk en Light Through Darkness is het boek. Wat Dios te dirige comenco en nota cambia. Dus God blijft hetzelfde leiden. Hij verandert niet. Wat si Dios visa awe sali foi Babilonia, mayang en nota bisabo ai bo cielo antiki den Babilonia. Temenco ta conta tur tempo. Dus als God zegt, kom weg uit Babylon, zal hij later niet zeggen, oh ja, je kan daar langer blijven chillen. Hetzelfde geldt. Juist, awo wako. El versículo de Revelación 18:4 que nos lesa. De versie we hebben gelezen in Openbaring Ito 18:4 bisa ng pavimento sali for the J. zegt in het papiermens, kom daaruit. Ora vorrei na inglês, dingen Bijbel King James. En als je dat in het Engels leest, in de King Ito James bisa version, come out of Kiko. Her. Oké, her te Kiko. Homber, moe, kikikita. Moe. Dus sali for J moe. Ei. dus her, als je daar naar kijkt, is vrouwelijk. Dus kom daar uit haar. Oké, awo Kiko te representa moe, den palavra of den papia profético. Que te representa? En wat betekent vrouw als we kijken naar de Bijbel, profetisch? Efésios 5:25 de visa, esposa não estima você esposa, mescos com Cristo também estima Kiko? Sua igreja, wat estima, Deus te estima sua igreja, não te wega. God houdt van zijn volk, het is geen grap. Hasta que la Kiko entrega su mespe. Mire? Dat hij zelf zichzelf heeft gegeven voor zijn kerk. Oké, dus awo den momento você que a igreja te representa of mulher te representa a igreja, nós te volver a awo. Dus nu weet je in je gedachten dat vrouw de kerk voorstelt. Ok, de visa, me atende outro voz for de cielo, de visa, sali for de iglesia ei. Oh ja, dat kunnen we lezen in onze Bijbel. Ok. Ja. Mi pueblo, que men su pueblo te den una iglesia, of iglesia nan, ok? You nan, kunan tingo sali for de je, so di con, iglesia ei, e outro nan ta constitui Babylonia. Dus er zijn kinderen van God die zich bevinden in een andere denominatie en die moeten daar weg omdat zij zich in Babylon bevinden. Ok. Wat kom mi poquera sin predicar mensagem sin En hoe kan ik dan zo'n boodschap niet preken? Kan iemand mij dat vertellen? Como da se predicar siendo que Dios va a ami, ta Jesús está llamando su pueblo que te fo. Mire? Ik ben niet de persoon, maar het is Jezus die zijn volk roept om daar weg vandaan te gaan. Zo die een mensagem na que te muito duro, Steven, banco afo. En sommige mensen zeggen, nou het is te hard, Steven, doe maar een beetje nog wat softer. Pero Dios no aba nada fo, so exaco destrucción de bingi fo. Maar God houdt er niks vanaf, want hij weet dat er een einde daaraan gaat komen. Wacht, bos, met de bolle wie ze trove. Es nangu dan tata, ku mama of abuelo, sa.
que dolor tá ora mira bo yui fo, não é verdade? Você aqui que tá passa fo, você que tem mal companhia, droga, prostituição, etc. e fo, e ora mira bo yui fo, wat diz jega binkas back. En wij als ouders, opa's, oma's, als je dan je kind buiten ziet en je weet wat er buiten gebeurt, hè? Drugs, prostitutie, nou dan wil je dat je kind naar huis komt, naar binnen komt. Dan ga je je kind toch waarschuwen, toch? Omdat je van je kind houdt. En God doet hetzelfde met zijn gemeente. Zie je dat? Dus mi bago voor Dios mi zijn maar Jan dus kijk maar doe na bij dom maar was in aarde. Dus ik kan er niks van afhalen, want anders gaat God zeggen: ik heb je het gegeven, die gave, maar je hebt er niks mee gedaan. Correct, maar je wil weer een motivational speaker noemen. En anders beter was je een motivational speaker geworden. Oké, dus Dios te visa sali for DJ her mue, que representa a iglesia, pues Dios te visa su pueblo pasali for die iglesia que está dem picar, que está promover picar, que está predicar, que no por año victoria riba picar, passou su pueblo te den y nada bij recibi die plagen. Dus God roept zijn volk om daaruit te komen, want anders zullen zij deelnemen aan de plagen. Oké. Wacht, Dios estima de estimando, we zetten papier. God houdt van de mensen en daarom zegt hij dit. Mire, wacht. Revelación 18:2. Openbaring 18:2. Que nombre Dios te dona a iglesia? Wat voor naam geeft God de gemeente? A iglesia que Dios se llama en pasali foi dia, como te llame? Babilônia só, que comas? Hoe noemt God Gran Babilônia. de gemeente waar hij zijn kerk vanuit roept? Juist, Grote Babylon. Correcto. Então, we sabe, a iglesia Babilônia e também se Kiko, e também cai. Dat het grote Babylon zal vallen. Ok, mas para esse versículo, notei, lê na casa, e ponto só me que vou compreender, é gran Babilônia, é gran igreja e também cai. Ik zal het niet helemaal lezen, noteer het en lees het thuis, maar weet dat die grote Babylon zal vallen. Ok, awo. Me também bisa algo que portava de bisa Steven, no bisa coi, pero tu verdade. Ik zal iets zeggen dat je denkt van Steven niet zeggen, maar ja, het is de waarheid. Quem é gran Babilônia aqui te representa? Wie representeert deze grote Babylon? Ok, we gaan mij aviseren. Jullie hebben het zelf gezegd. Ok, e a igreja mama aqui tem su Yunan. En deze grote moederkerk heeft ook zijn kinderen. Awo, lo we zijn per Steven, is het bo opinion. En je kan zeggen, nou Steven, dat is jouw mening. Awo, se bij wa kiko ta nang mes pensamento e kiko na mes te bisa di na mes. En dan gaan we kijken wat zij zelf zeggen over zichzelf. Di nada mas dushi que en de mes te bisa con emeta. Er is niks mooier dan iemand zelf zegt hoe die is. We kunnen ze Bijbel aqui. Ken jij deze Bijbel? Essa aqui é Bijbel e chama, conhece o Testamento Novo de nosso Senhor Jesus Cristo. De naam staat erop. Maar mira, é P com é X. Zie je de P en de X daarop? É solamente uma igreja que usa esse símbolo. Er is maar één kerk die dit symbool gebruikt. Quem escreve essa aqui? Wie heeft dit geschreven? É da bisa edição de Obispado de Kiko. Willemstad. Ok? Escreve. Traduzir muito seu comentário. Dus degene die het heeft geschreven, heeft zijn naam daarop gezet. En de Kiko maat bisa que bom, Kiko tá? Ok. Bom, é mesmo bisa, nós metemos tudo esse. Ok, Kiko mais. Wat nog meer? Aqui na nós miremos te querer to bichiquilo, lá que sali grande. E mesmo escreve, dus é o bispado de Willemstad aqui. Okay? Dus deze man die Obispado van Willemstad schrijft. Mes a chama Roma, trono de bestia. Die noemt zelf Rome de troon van het beest. Carabom, ta mes Obispado de Willemstad, Obispado de Igreja Católica, mes que vie. Dus Obispado van Willemstad van de katholieke kerk heeft dit zelf geschreven. Wat je te Roma ta queda chama mulher de mal vida. Coisa que Juan é visionário está categorizar Roma como ciudad, estado inimigo de Dios
y de su pueblo. Dus dat het zegt dat Rome wordt genoemd vrouw van een slechte leven. En dat Johannes die visioen heeft gekregen. De karaktertrekken ziet van Rome als de stad van de vijand van Gods volk. Maar het meeste bisa, Rome de vijand van God. Dus die zegt zelf dat Rome de vijand is van Gods volk. Men akirato no bisa Steven die zo temedi, ateski Want zeg niet Steven heeft gezegd, maar hij zegt het zelf. Atena grande aqui, maar moet na grande para o mira. Ik heb het nu vergroot, kan je het lezen? Pagina 543 dingen Bijbel. Pagina 543 in die Bijbel staat het. En je naam wordt meer makla ainda. Daar zie je het nog beter. Oké, wako. Essa é da BBC News. Esta bisa, corabom, Revelação 17:5, esta bisa é Gran Babilônia, mama de Kiko, prostituta. BBC News, aqui não. Kijk wat BBC Nieuws zegt. Vatican Declaration provokes churches. Dat wat de Vaticaan zegt, dat het de kerken uitdaagt. Oké, dat is aqui nanang. The Roman Catholic Church is the mother of all Christian denominations. Que mendi lo que Dios avisa Juan Skibi, atenasa que BBC News aqui é meabise. Dus zie je dat wat God Johannes heeft geïnspireerd om te schrijven, dat de moederkerk schrijven zij ook weer terug. Dan zien we dat terug. Meeste llama iglesia mama. Dus hij noemt zich de kerk zelf moeder. En voordat hij was geboren, die Paulus, heeft God gezegd tegen Johannes, schrijf het op. Ela llama protestant churches En hij noemt de protestante kerk zijn zusters. Oké, oké. Anto wako, zijn dat klaar? En het is nog niet klaar. Zij doen die mannen grande, dus de ze wako, essa que é actual, oké? En toen is Pope Francis, the church like Mary is woman and mother. Oké? Agora bom, essa aqui é da Vatican News. Vou para subir site para me police. Je kan zelf lezen op de site. Oké, wako. Vai back. Oké, até. A oma põe versículo highlight e bom, mira com neti Deus musa kwang. Deus digo quando in Revelação 17:5, Babilônia mama. Até tem mesmo mama aqui. En je ziet daar de vers, Openbaring 17:5. Het stukje moeder heb ik gehighlight. En dat zie je ook terug in de tekst. Versículo 4, Deus digo, Jesus avisa quando escreve, emoe. En in Openbaring 17:4 staat er ook de vrouw. En dat zie je ook terug daar in die... Moe, mama. Moe com mama. Het is geen Bijbel die zegt. Vrouw en moeder staan. En de Bijbel zegt het. En de mens moet deze dingen weten. Oké, zo oren aan sana de bimbei, na de bisoke, la mikuri, sali foi Babilonia. Want als ze het weten en ze begrijpen, dan kunnen ze wegrennen uit Babylon. Oké, sa que tu tiki chiki vamos polece, pero subi Wikipedia na cas. Então escrevi Mother Church, então wat dan je te bisou aqui, Catholic Church, Mother Church, Iglesia, Mama. Dit is aqui, Babilonia Mama. Het is een beetje klein dit stukje, maar je kan het op Wikipedia opzoeken en dan kan je dat stukje ook lezen. Man klaar, wat is genang? Essa aqui dat ding, Declaration Dominus Ius, meneer te bisei. Wat is genang? For Holy Mother Church, relying on the faith of the apostolic age. Teke me wak, essa aqui um parso mabuta. Agora vamos tá opi, cita nanda mabuta parso. Het zijn heel veel citaten, dus ik heb maar een paar eruit gehaald. Camina te llama zo mes que tu bij iglesia mama te otro nan you. En hij blijft zichzelf de moederkerk noemen en de andere de kinderen. Kemen, Babylonia tinkiko, Yunang. Dus Babylon heeft kinderen. Ja, mire, kemen. Zie, you moet na, maar sommige moet representa a iglesia. Vrouwen, want een vrouw representeert de kerk. Dus Babylonia ta mama die prostituta nang idee abominação di terra. Dus Babylon is de moeder van de prostituees. Sì, abominazione di terra, abominations of the earth. Ja, van het land. Prendelo, comprende. Oké.
Awo wak e picture aki. Ons mire picture. Kemenos ting kiko. Mama Babylonia. Zien we dit hier? Mama Babylonia. Dat is moeder Babylon. Natura sali voor je man. Na kuri sali. Nandina no de rest pa morto na kuri sali. Die zeggen, nou we bidden niet tot de doden, dus die zijn daaruit gegaan. Nandi teneki nos not about isa baby mas, so nos realisa ku Jesus about isa na grandi, Juan tava about isa na grandi, dus nang realisa ku teneki bautismo na baby nota conta na kurisali. Dus dat bijvoorbeeld de kinderdoop, dat het niet bijbels is. Na Johannes die Victory doopte Outreach mensen ginang. toen ze ouder waren, dus ze zijn eruit gegaan. Na lanta Victory Outreach ginang, so kurisali di lago no si lanta kiko para de sufrir, na lanta. En dan heb je allemaal namen die ze zichzelf hebben gegeven. Oké, dus na kurisali sagidina no de rest pa imaging na bulas enio. Babylonia, mama, Yunang kuasali voor die je. Dus dan heb je de moeder en de kinderen die dus eruit zijn gegaan. Amire? Zie je dat? Pero, die komt niet te spreken koki. Maar waarom leg je dit eigenlijk uit? Die komt Bijbel te wisse koki. Maar beter gezegd, waarom vertelt de Bijbel Paso dit? Dios tin su Yunang iding. Want God heeft zijn kinderen daarin. Amire? Zie je dat? Paso wat je te wisse no mensen na Roma katholico, paso ekota kai duro no, en dat duro, paso Dios tin you iding estima. En mensen zeggen, nou zeg dat niet, want het is een beetje hard om te zeggen. Nee, want God heeft zijn kinderen. Hopi di Dios su Yunang dat de mama inde. Want vele van Gods kinderen zitten daar in die moederkerk nog. Ding su Yunang tambe Dios tin you iding. En ook in die kinderen, die kerken, die kleine kerken, heeft God ook zijn Pese kinderen. die me llama nampa na bing cerca je pabira iglesia y e como guardador principal. En daarom heeft hij gezegd, ik moet ze eruit roepen, zodat ze kunnen komen, zodat ze bij de echte gemeente kunnen horen. E bosano Mateo 5, né? Waxi Mateo 5 de bisunko. Laat me kijken wat Matthäus 5 zegt. Maar waar Mateo 5 rato come? Laten we kijken naar Matthäus 5. Mateo 5? No, 15. Nee, 15. Ok. Ora cu Jesus apapia e palavra nan cu e pueblo, cu e fariseo. Toen Jezus deze woorden sprak met de fariseeën. Anto waki ke discipelen akore bin bi Jesus. En kijk dan wat de discipelen gingen zeggen tegen Jezus. Vers nummer 2. Vers nummer 12. Tinguene tinha de sala lá, wá com ene que ele se, Mateus 5, ok? Versículo 12, dale duro. Tiene de sin não ofendido, pero ta amor de Deus está. Kijk, sommige mensen voelen zich aangevallen, maar dat is de liefde van God. Pensei nós temos ciência não que nós not wak, unta contra nang ekota. En daarom moeten we de mensen zeggen, het is niet tegen hen. Simplesmente Deus saca, e que saca na idem, so e saki ta bing. Want God wil ze eruit halen, want hij weet wat er komt. Maar ora ene compreender que nota contra nang wat de papi, sino panang bong wat de papiando. Dus als de mensen begrijpen dat je niet tegen ze praat, maar voor hun eigen bestwil, dan zullen ze eruit gaan. Zeg je bisa Jeremias? Weet je wat er is gezegd tegen Jeremias? No bisa nang, kiko mi te exigi foi bo Dios visa. Su sanger, nan sangulo mi exigi dus voor als jij het niet zegt, Jeremias, wat vraag ik dan van jou? Je eigen bloed. Waka wo, ete bisa, Dios tin joya den tour e iglesia nang ei. God heeft parels in al deze kerken. E di wak, no papia compreende nang ei. Ok? So wat de papia compreende, sino contra el sistema di Babilonia. Dus je praat niet tegen de mensen, maar tegen het systeem van Babylon. Dios tin su yunang eideng. Want God heeft zijn kinderen daarin. E Señor tin su representante de tour iglesia nai. De Heere heeft zijn vertegenwoordigers in al deze kerken. Então ele bisavo é verdade não awardo apresentar, é verdade speciaal ainda não awardo apresentar não. Want de echte waarheid is nog niet aan hun gepresenteerd. É verdade e último tempo não. Dus de waarheid van de eindtijd. Laat me skip bij je bouw. Kiko ting entre nang, kiko hopi ting, ken. Qua denominatie ting hopi entre nang. En welke is er heel veel onder hun?
hopi católico Dios te enfoque estima que kepa bien ding. Er zijn vele katholieken die nog ertussen zitten. Want we zaten horen, we zaten Romanen katholieken hopi devoto, no? Weet je dat er katholieken zijn, broeders en zusters, die echt Tinha hora toegewijd zijn? mais fiel que snangu da de igreja verdadeiro. Die zijn nog trouwer dan degenen die in de waarlijke kerk zijn. Mira que estima Jesus o mundo. En ze houden echt eerlijk van Jezus. Único costa em vez de rezar na Jesus and rezar na Maria. Het enige is dat ze in plaats naar Jezus Pero bidden, bidden ze naar Maria. Dios tem compaixão para Maar Jezus ontfermt zich ook over A hun. pesar de não rezar na Maria, Dios tem duele de nan. God heeft medelijden met ze. Pensei que para ami abo bij bisa nan é verdade. En daarom wil God dat jij en ik ze gaat vertellen hoe het zit. Como me porque assim predicar é verdade aqui ave. En hoe kan ik dan deze waarheid niet vertellen? Então bisa há muitos que são cristianos. Het zegt er zijn velen die christenen zijn. Donde lengo? Me reza hier lengo. Ah? Tem hopi kuta cristiana, ok? Muito conhecidos que visa kuta cana dentur e luz kuta brilha ribanan. E Deus ta obra na nan favor. Vamos ver? Ze wandelen in het licht die over hun schijnt en God werkt ook aan hun voordeel. Mire que então Deus através de sua serva está conecte com qual capítulo? Revelação 18. En door middel van Gods dienaar, aan welke hoofdstuk wordt dit gekoppeld? Aan Openbaring 18. Juist, het visa exortar o pueblo de Deus para sair foi Babilônia. Dat het zegt tegen de volk van God om uit Babylon te komen. Het visa, segundo o passagem aqui de escritura, hope de pueblo de Deus a junta de Babilônia. Volgens deze Bijbeltekst uit de schrift zitten er velen van het volk van God nog steeds in Babylon. Hope de Deus, o discípulo, tem na hele parte boa, maioria de verdadeiro discípulo de Cristo está em Babilônia que tu vai. Een merendeel van de echte discipelen van Jezus bevinden zich nog steeds in Babylon. Weet je, ik wil zien wanneer deze mensen eruit komen. Não te veel dingen mentira, segundo não é de verdade, pero é mentira, pero não te veel na je. Want ze zijn trouw aan wat zij kennen. Maar mi estava de católico, maar bij igreja pentecostal. Want ik zelf was katholiek en toen ging ik naar de Pinkstergemeente. Maar ik doe een de igreja pentecostal. En daar ben ik een jaar gebleven. Pero então we saben se tiro mani de no. Fiel na Dios. Maar ik zeg je, er zijn broeders en zusters daar die trouw zijn aan God. En ze houden echt van het evangelie. Que me gente não kuta kere echt de oração, rezando fuerte e ding. Ten alle tijden zeggen ze, kom laten we bidden. Dus ze bidden en ze doen dit allemaal waar ze zijn. Is serieus, hè? Wat allemaal maken mee met dat denang. Serieus, want ik heb het meegemaakt. Ik was tussen hun. Pero simplesmente Dios que diz duna e toque de verdade, para sacar foi confusão. En God wil ze dus de waarheid geven, zodat zij uit de verwarring kunnen komen. Ja, met de gratie Dios que la sacamos zie. Ik ben God dankbaar dat ik daar weg ben gegaan. Quizás ook que me met a predica é mesmo mentira aí. Want anders zou ik dezelfde leugens aan het verkondigen zijn. Oké, dus Bijbel die mij ebinha eigenlijk aqui com a doutrina falso. Dus God noemt het eigenlijk een wijn die een valse leer is. Que me fallen denominational churches, que me igreja não caí tá constitui Babilônia. Dus deze gevallen kerken die bestaan uit Babylon. Oké, laat me skip. Oké, que significa Babilônia? Pergunta we noite. Wat betekent Babylon? Confusão. Tu é eens? Verwarring. Confusão. Is iedereen daarmee eens? Você moet je dat punten, was maar eens? É que saque da Babilônia. Want dat meisje die haar hand opsteekt, wil het weten. Wakawo, Genesis 6. Genesis 11, vers 6. Senhor de bisa mira nanto pueblo e nanto tem mesmo idioma e essa que não começar a ser e nada que não propone para assim, não é impossível para não. Bang laga nos vai aí não e assim kiko confundir. Versículo 9. Vers 9. Pensei su nome estava Babel, passou e não Senhor assim kiko confundir o idioma de inteira terra e for de inang ita seguir versículo sigue vai. Pero ponto tá
Babilonia te representa of significa in termino spiritual confusión, Maar het punt is dat Babylon dus betekent verwarring. engaño. ¿No mire? Een leugen. Doctrina falso. Een valse leer. Pero een beetje wat erbij waakt. Maar je gaat zo zien, Prometo nos zeggen in rond final. voordat we aan het einde komen, Que Dios te llama algún enda noche. dat God dus een aantal mensen zal roepen vanavond. Wacht. In Daniel capítulo 3 het representa el reino de Babilonia literal. In Daniel 3, dan zie je de letterlijke Babylon. En tot den termino spiritual, Dios avisa Juan escrevi, pasó bij een otro Babilonia, pero es aquí de spiritual. En in de geestelijke termen zei God tegen Johannes, schrijf op, Die want er Babylonia zal nog lieten- een eentje komen. Juist. Den Babilonia ritelata wat het ding adoración falso. In de letterlijke Babylon, toen was er valse aanbidding. Tava dat ding rezamento na Dios na extraño. Ze gingen bidden tot valse goden. Dan tava da adorai imagen. Ze aanbidden afgodsbeelden. Na música na kunan tava da tocar. Esse Daniel capítulo 3 tava da voor die orde de Dios. De liederen die zij hadden, die waren niet in de orde van God. E comida kunan tava da come. Daniel capítulo 1 tava da voor die régimen de Genesis 1:29. En het eten wat ze aten, dat was ook niet volgens wat God had aangeboden om Dan te tava doen. dat bebe binha tam. Dus als ze nam bebimento tava da voor die orde de Dios. En ze dronken ook wijn. En dit was ook tegen de regels van God. Dingen contexto e Dios visa Juan escrevi para sombra e Babilonia of iglesia aqui tem mesma característica que reino é. En in deze context zei God tegen Johannes, schrijf, want de Babylon die heeft dezelfde eigenschappen. Ok, então vai skip algum coisa de bina tema de quietur, pero wat vai mira, mira é paralelo entre Daniel e também o boek de Revelação. Ik zal een aantal dingen skippen, maar je zal wel de parallel zien tussen Daniel en het boek Dan me diz Openbaring. que uno, wat que de visa? Kijk wat het zegt. Het visa, het rei visa na Nabucodonosor visa, essa aqui nota e Kiko, e Gran Babilonia. Dat de koning Nebukadnezar zegt, is dit niet de grote Babylon? Ato aqui na Juan, Deus visa Juan escrevi, e Gran Babilonia. En God zegt tegen Johannes, schrijft een openbaring. En dat staat ook de grote Babylon. Ordo riba ordo, linha riba linha, aqui pouco, allá pouco. Vamos mire? Zie je dat? Dat ze naast elkaar staan en dat hetzelfde staat? Menkoda. Vamos mire? Het staat hetzelfde. Niet escape, wako. So, mira, oké. Wako de sig visa, dus de revelação wat mira, hoop je bij palavra, Babilonia te queda bindilanti. Mire? Dus je ziet het woord Babylon, die blijft naar voren komen. Zie je dat? Ja, também coco Deus que visa nos algo venoche. Alsof God ons iets wil zeggen vanavond. Ok, vai uma ideia venoche, Kiko da Gran Babilonia. Heb je een idee gekregen wat Babylon is? Eta bini voor die staat kunankera lanta in Genesis 1. Het komt van de stad die ze wilden maken in Genesis 11. Ko Nimrod a extender buiten naar Babel. Dat het helemaal naar Babel toe gaat. Babel significa Babilonia. Babel betekent Babylon. Ok, vamos seguir lezen met de skip is aqui nan. Ik skip hier een paar dingen. Ok, dus despenos lá in de Bijbelstudie maar profundo. Want we zullen dit terugkrijgen in de Bijbelstudie, nog dieper. Ok, dus eure e gran stad aqui, lokai, iglesia aqui, lobinkai. Dus deze grote stad, de kerk die zal vallen. Pues a iglesia aqui está independiente de Dios. Want deze kerk is onafhankelijk van God. Awlo we zijn pero Steven atenanda lezen Bijbel, atenanda canta. En je kan wel zeggen, Steven, ze lezen toch de Bijbel, ze Atenanda zingen oración. toch? En ze bidden toch? Como que we sami nanta independiente de Dios. Hoe kan je zeggen dat ze onafhankelijk zijn van God? Met de bolibri pitia trove. En miembro nan Dios tin hopi di naiding. En ik herhaal het weer, er zijn vele leden die God daartussen hebben. hebben. No po juda nanta engañar. Die zijn dus misleid, die zitten daartussen. Maar mire, zie je dat? Dus nang eta umang nang mestepen an salifu jingai. Ze hebben een helpende hand nodig om daaruit te komen. Ie mang eta ami iavo. En die helpende hand zijn, dat zijn wij. Oké, awo. Banwak een exercicio fácil aqui. We gaan kijken naar een makkelijke oefening. Qua dia te promediríssima.
Welke dag is de eerste dag van de week? Kota? Oké. Promedi esse manhã você vai visitar já domingo. Zondag. Seguinte dia. En de volgende dag? Já luna. Oké, já luna Maandag. video pantalla. É seguinte dia. Já março. De derde is dinsdag. É de quarto dia. Vierde dag woensdag. É de 5 dia. É de 6 dia. Vijfde donderdag. Zesde É de vrijdag. 7 dia. En Oké. zevende zaterdag. 6 dias que ele visa em Éxodo 28 de Jesus. Wat staat er in 6 Exodus dias logo 20? atrás. Mas é de 7 dias de sábado do Senhor, bo Deus. 6 dagen zal je werken, maar de zevende dag is de dag van de Heere je God. Pergunta. Como bem ave eure e gente de visa que é promete se manter de 7 dias? En hoe kan het dat de mensen dus zeggen dat de eerste dag van de week de zevende dag is van de week? Te parece que é Babilônia aqui não por conta. Het lijkt alsof Babylon dus niet kan tellen. Para sombra nada de confusão. Want ze zitten dus in verwarring. Nada mira promete se manjar domingo toch não dele como 7 dias. Ze zien de eerste dag van de week is zondag, maar toch zeggen ze het is de zevende. Vamos ainda estranho? Vinden jullie dat niet raar? Bijbel de bisave de 7 dias. De Bijbel zegt het is de zevende Wat dag. bisa não, tem promete dia da. Zeggen ze nee, het is gewoon de Ante eerste. promete dia, En de eerste dag? wat ele se que te promete dia, Je leest het is de eerste dag, pero wat bisa te de 7 dias. maar je zegt het is de Que zevende. coisa? Wat betekent dat? Confusão. Verwarring. Mire, dus pensei, we wak e costa klaar. Bijbel de bisa nos kunanta ding, confusão. E dia sossego bíblico de Deus te cairiba e de 7 dias. De Bijbelse rustdag van God valt op de Sabbat. Conosco llama comúnmente ave, já sabra. Die wij nu noemen dus de zaterdag. Dus Deus sossego te cairiba sábado. Dus Gods rustdag Of- valt op de zaterdag. Sábado te cairiba já sabra. Sabbat valt op zaterdag. Oké, dus met 5 Corintiki, Ik Pas- moet een beetje er doorheen gaan, wat sneller. para sombra, nos 5 bij rond afumbe. Want we moeten zo afronden. Então, isso assim, nós seria para bom a noite, Revelação 18:5, demonstra claramente que Deus que deal com pecanan, com a montona e que tem onda, cielo. E pensei, é amada em versículo 4, tá é amada para ele sair fora de sistema enganoso, igreja não enganoso, e para sombra é gente não vítima de inimigo de igreja. Wat vítima não tá? Kan je herinneren? Als we goed opletten, laat God ons duidelijk zien dat de zonde alleen maar weer meer wordt tot de hemel. En daarom roept hij dus in vers 4 dat de mensen dus die onder invloed zijn van Babylon en dus de mensen dus daar houden onder in de zonde, het evangelie nodig hebben die ze vrij kan maken uit de handen van de duivel, die ze helemaal als gevangenen vast heeft. Oké. Wat gente não está preso de Satanás. Ze zijn dus gevangenen van de duivel. Tu gente que está mará, dem picar, está preso de Satanás. Iedereen die dus gevangen zit in de zonde is een gevangene van de duivel. Pensei Jesus avisa, ora que judi gente bini, En daarom zegt Jezus, wanneer de Zoon des Mensen komt, que está haciendo? wat zal hij doen? Está haciendo liber. Hij zal de mens vrijmaken. Então, die ora que judi gente hasi, gente liber, e gente está liber de que comigo, man? De verdade. En wanneer de Zoon des Mensen Die- de mens vrij zal Die maken, zal hij konos waarlijk me- vrij zijn. Yes. Die konos me subir liber. Waarom moeten we vrij zijn? Passou nós está escravo de picar. Omdat wij slaven zijn van de zonde. Dus Deus que quita nós foi esclavitud. Dus God wil ons vrijmaken Quebra e cadena nam de picar. van de gevangenschap. Hij wil de O ketenen breken. diabo de nós mará. Waar de duivel ons aan geketend heeft. Dem Babilônia não pode escapar. In Babylon kom je daar niet onderuit. Você visa sali foi de mi pueblo. En daarom zegt hij, kom daaruit mijn volk. Wak e mundo e fota burachi. Kijk, de wereld daarbuiten is dronken. Revelação 17:2 visa nanda burachi de vinha. Openbaring 17:2 zegt, ze zijn dronken
van de wijn. Oké, nanta burachi de binha. Anto eure e wak. Ora kene de burachi de binha o. Laat me skippen zakje. Proverbio nam. 20 versículo 1. Wak de visa. Spreuken 20 vers 1. Binha te nascimento de Kiko? Que binha te nascimento de? Bebida sterke te Então, bisabo, e gente baudi sua influência, Kiko. Não te sabia. Que men que Babilônia está a ser e gente não te sabia de como você não tem engano, baudi a doutrina falsa die a igreja não é. Dus als een persoon dronken is, dan is die persoon niet goed bezig, niet wijs bezig. Okay. Dus degenen die daar zijn, die dronken zijn, die zijn dus niet correct bezig. Juist. Que me ave noite, mi romana. Nós temos trabalho grande de assim. Dus vanavond, broeders en zusters, hebben we een groot werk om te doen. Aqui Pablo te visa. Kijk wat Paulus zegt. Para sombra é mensagem de cruz da loucura para quem? Para não, para esnango da perecer, mas para nós que eta, eta word, eta visa, mas para nós que o word salvar, eta é poder de Deus. Ei, vamos, tem desejo de seguir Biden e pero tempo está remando. Ik zou verder willen gaan, maar de tijd. Tem man po saca e bateria para geloosje. Kan iemand de batterij van die, uit die klok eruit halen? Wak, so wak, bo kepa e hende salvom, de vera? Want je wil dat die mens, die personen niet verloren gaan. Anto wat mira que tempo ta cortico bom bo bise hende pa hende sali. En de tijd is te kort, je kan niet alles zeggen zodat hij eruit komt. Mira que Dios wak, Dios que salva sus coinan. God wil zijn uitverkorenen eruit halen. Oké, awo. Nós se vai na parte final, Jennifer. Sintavo rustig. Waar que te visa que We komen tot het einde, ga maar rustig zitten. Juan 4. Nós se vai cava, não se cava aqui. Johannes 4. E te visa assim que nós tata não tava da adorar e beseru aqui. Lees maar mee. É mulher te visa Jesus, oké? De vrouw die zegt dit. E te visa boso te visa que na Jerusalém lugar tá. Começar a adorar. E te visa Jesus avisa mulher tem que wa querer-me. Rustig. E ora lo ye com niri beseru aqui que o da papi dizer. Ni na Jerusalém você não adorar tata. Pero tende, você tá adorar lo que você não conhece. Você é realidade que a salvação de vir for de quem? Eu digo na antiga verdade, a igreja de Deus. Mas é hora lo chega, escuta, bom na hora noite. Luister goed. E é hora da hora que o adorador não verdadeiro, que não lo hace? Não lo adora e tata de Kiko? Para sombra e gente não Kiko Deus está buscando? Gente não assina ei. E tata de busca para adorar. Deus do Espírito, escuta bom? E é não que adorei, mas se adorei de Kiko, Espírito e verdade. Mas Deus não está buscando gente gewoon religioso. Dus God zoekt niet zomaar mensen. Pessoa é die não tem aparência de estar religioso. Want God zegt, ze hebben uiterlijk alsof ze gelovig zijn. É poder não tem ninguém. E ave Deus mensagem tá poderoso para salvar quem chega a contra com ele. Romano 1:16, sorry, versículo 17 diz: Evangelho, Pablo diz, me não tem vergonha de evangelho de como passou evangelho de poder de Deus para salvar gente, para tanto para o judeu e também para Griego. Paulus zegt dat de kracht van God kracht heeft om een ieder te verlossen. Então Jesus disse, mi carne não lo tende mi voz. Ave noite tem carne que não que escuta Deus voz. Is er vanavond een van de schapen die Gods stem hoort? Wa e conoce não, pero wa e não por arrancavo sim. Kijk, God kent jou, maar hij kan je niet trekken. Paso e di atami para na porta itabati. Want hij zegt, ik sta aan de deur en klop. Si un gente tiende mi voz. Als iemand mijn stem hoort. I abri pami. En de deur open doet. Lo mi drenta cerca je. Zal ik binnenkomen. I cena cune. En met hem eten eten. Kumi. En
En zij met mij. Mi carne nan lo escucha mi voz. Mijn schapen zullen mijn stem Una horen. Dios su carne nan tawe noche. Waar zijn de schapen van God Tin vanavond? carne me meia que na mi se mi manso mi dame de Zijn carne. er schapen hier van God? Pero que vai se man. Je hebt je hand opgestoken. Vas escucha su voz? Heb je zijn stem gehoord? Si vas escucha su voz, Als je zijn stem hebt é gehoord, te llamado para vos seguir. No religión, no pastor, no iglesia. E botico seguir. hij vraagt om hem te volgen. Niet de predikant, niet een kerk, maar Ja, volg este hem. botico seguir. Wa Espírito de Deus está chamando nós a noite. De geest van God roept ons vanavond. Costa sério, meu irmão. Het is serieus, broeders en zusters. Ah, é Deus que arranca gente saca fora de Babilônia. God wil mensen helpen en trekken uit Babylon. Espírito de Deus está lutando com gente, mesmo com o tempo de Noé. De geest van God strijdt nog steeds met Die mensen, dingen- net als in de tijd van E Noé. tem o tempo de Lot. En in de tijd van Lot. Mire que o ángel arranca Lot, saca fora de Sodoma. Kijk, de engel heeft Lot getrokken en meegenomen uit Mire Sodom en que Gomorra. Lot bira, para sair de Babilônia. Lot treuzelde om daar weg te Pastor gaan. Dicon, это bisa mit mas tem uma igreja aqui. Want hij zegt, weet je, ik hou hier van deze kerk. Ma compreendeva noite com muita de mentira, pero in handa dushi. Ik heb begrepen dat ik in de leugen ben, maar daar is prettig, het is fijn. Mita muito bom com o pastor kende. Ik ben te goed bevriend met een pastoor. Como mita se bando na Babilônia. Hoe kan ik Babylon verlaten? Pero ave Deus que arrancava, sacava foi engano. Maar vanavond wil God jou trekken, eruit halen. E a homem deve saber aqui. En hij gaat dit zeggen. Ora vos sali, vos aqui vadanya. En als je weggaat, weet je wat je gaat treffen? Genesis 19 versículo vadanya gracia. Genesis 19, je zal genade vinden. Quanto de nós querem gracia aqui hoje? Hoeveel van ons wil die genade vinden? Esse Deus se visava corda arriba Lot, sua esposa Lucas 17:32. Lucas 17, 32. Denk aan de Hermana, vrouw van vamos Lot. canta suave assim. Oké? De zuster zal een liedje zingen, luisteren naar de woorden. Farao de visava me nota lagavo bai. De farao zegt, ik zal je niet laten gaan. Pero Dios di laga mi pueblo bai a noche. Maar God zegt, laat mijn volk gaan vanavond. Pero ave mas se quanto diablo que tenemos. Hoe de duivel je ook vast wil houden. Dios te visava abobi. God zegt, kom maar. Escucha. Porque bem a noite. Wil je vanavond komen? Vamos que vai reza para a noite. We willen zo voor je gaan bidden. Se Escucha, ne botar palavra na carne aqui. que escute sua voz. Als je een schaap bent die zijn stem hoort, Me que evitava bimpa nos reza mientras que a irmã também canta. dan wil ik je uitnodigen om naar voren te komen om te bidden terwijl de zuster gaat zingen. Minsa se te sofre e entende, lieve ding. Helemaal wat anders. Ah, bamba nos clausura, scoe ave, ti carne ave noite ginana. Kies vandaag, zijn er schapen vanavond Coa escute sua voz. die zijn stem hebben gehoord? Não tem carne aqui na ave noite. Se a de carne ave noite, nós que vai preparar para a sua Scoe ave. Kies vandaag Quem você serve ave noite? wie je wil dienen. Eu sou ele. Mapa lo que tá ami e me casa. Maar wat mij en mijn huis betreft, Nós lo serve, Senhor. wij zullen de Heere dienen. Você escolhe vida ave noite. Daarom kies voor het leven vanavond. Você, Daarom, se eu se você livre, als de Zoon je vrij maakt, de verdade você tá livre. zal je waarlijk vrij zijn. Quando nós que tá livre? Hoeveel van ons wil vrij A que tá zijn? livre ave noite, você sombra me sac, com mi redentor tá vivo. Ik wil vrij zijn, want ik weet dat mijn bevrijder E me que levend is. pense que dia você me que tá livre de verdade. En ik kan bij hem komen, want ik wil waarlijk vrij zijn. Ave noite nós também reza. Vanavond zullen wij gaan bidden. Bota desejar verdadeiro avivamento de minha vida, ave. Wens je echt een oprechte hervorming in je leven? Várias, Senhor. Nós vamos cabeça. Laten wij gaan bidden. Tada de amor, bom mensagem, estava da clá a noite. Liefdevolle Vader, je boodschap was duidelijk vanavond. Nota para ofender nenhuma religião.
Het is niet om een of andere religie te schande te zetten. Ni pa bisa ku nos tamio. En ook niet om te zeggen dat wij beter zijn. Paso no tinyong ku tabong. Want er is geen één die beter is. Sino unso ku ta Dios. Maar één enkel, en dat bent u. Pero dembo Maar in u nos pa duna fruta nan di bondad. zullen wij vruchten van goedheid Ibayama brengen. nos pa esei. En u heeft ons geroepen daarvoor. Senhor, é trabalho lobo corte de justiça. Heren, het werk zult u snijden in gerechtigheid. Prometo você é porta de graça, oh Deus. Voordat u de deur dicht doet van genade, Heer. Você chamando gente para sair voor die confusão, voor die engano, voor Roept die u de mens Babilônia. te komen uit verwarring, uit Babylon. Senhor, você tem hope gente de igreja católica. U heeft vele mensen daar in de kerk, Hope de katholieke kerk. metodista. Heel veel mensen heb Hope je daar de zitten. testigo de Jeová. Ook tussen de kerk van de Jehovah E a getuigen. lista te sigue. En zo gaat de lijst verder. A noite nós mira que você estima na tour. En vanavond hebben we gezien dat u van hun E allemaal houdt. você tem compaixão para kunang. En u ontfermt zich ook over hun. Pero door que você estima nang, você chama nang. Maar omdat u van ze houdt, roept u ze Pero ook. Senhor, a noite tem carneiro com a bini dilante. Maar heren, ook vanavond zijn er schapen naar voren Pa gekomen. sombra nang escucha, não Steven, sino bobos através de boa palavra. Ze hebben gehoord, niet mijn stem, maar uw stem. E nada cansar e carregar. En ze zijn moe en belast. De como so picata dominar. Waarom? Want de zonde heerst. Pero a noite não atende boa notícia. Maar ze hebben een goed nieuws gehoord. Não escute de esperança que tem dembo. Ze hebben gehoord van de hoop in u. Babisa que lobo pasi nan liber. U heeft gezegd, u zult de mens E vrijmaken. não qualquer liberação, pero liberação verdadeiro. En de echte, waarlijke vrijheid. Senhor, a noite te cuinos que. Heren, vanavond is dat wat we willen. Nossa cansa tem de promessa nan baixi. We zijn moe van de luchtige Pero door que abo se sua promessa não te cumpre. berichten te horen, maar uw Nossa hoopvolle berichten willen we wij. decidi de ponemos nossa confiança dembo. En wij zetten onze vertrouwen in u. Senhor, bendice na cada dia humano aqui com bindilante, especialmente de nan vida nan. Zegen elk een die van naar voren is gekomen in hun levens, De nan Heer. vida físico, de nan saúde, okay, de nan casa nan matrimônio nan de nan trabalho, In hun de fysieke leven, hun geestelijk leven, in hun huis, in elke vorm, Heer. derramar bo bendição ribanal, tata. Dat u uw zegen over ze mag storten. Não laga com na bindilante por nada, sim vai com bo bendição, Deus. Dat ze niet naar voren zijn gekomen voor niks zonder uw zegen te mogen ontvangen. E manhã, Senhor, me hinta ora que água nan die baki de bautismo orina. En morgenochtend, wanneer het bak gevuld zal worden voor de doop. Senhor, me que mires nan ko bayama na number. En willen we zien degene die u heeft geroepen bij naam. Para não entregar nan vida sem vergüenza. Dat zij hun leven kunnen geven zonder zich te schamen. E não por entregar na água só. Zodat zij hun leven aan u kunnen geven. Dank je, Deus. Dank je, Tata, pe amor de boa aqui, Tata. Bedankt Heer, bedankt Vader voor uw grote liefde. Boa amor é indescribível. Uw liefde is onbeschrijfelijk. E não tem palavra para descrever. Er zijn geen woorden om het te beschrijven. Dank je para Cristo Jesus a noite. Bedankt voor Jezus Christus Dank je, vanavond. Deus. Bedankt Heer. Amém. Amen. Que Deus bendiga a cada de vós, irmão. Dat de Heer ons allemaal rijkelijk mag zegenen. E final de nossa campanha é a noite, não, então, essa aqui estava a última noite. A chega. Het einde is in zicht. Vandaag was de laatste avond. Me por bisa romana que ayer me estava a pensar, não estou chegando ao final. Hora de sossegar a chega. En ik moet jullie zeggen, ik dacht gisteren, we komen bij het einde. Tijd om uit te rusten. Maar om eerlijk te zijn, kan ik brother Steven best wel 2-3 uurtjes naar hem luisteren. Pero para eerlijk, me potende brother Silver nog 2-3 horas más. Alexis também. Alexis ook. Para sombra não tinha verdade. Want ze hebben de waarheid.
com a palavra não aqui, me quero evitar e prestem para nós glanta uit volle borst nós canta de tema. Para sombra não somente nós há comida para baicas com ele, sino nós há comida bom servir para baicas com ele. En met deze woorden wil ik onze president naar voren roepen om met ons het liedje te zingen, want we hebben een goede maaltijd. Een maaltijd die verzadigd hebben we meegekregen om naar huis te nemen. Den tempo agora. Laten ons landen para, Romana. Laten wij opstaan en uit volle borst meezingen. The Savior in times like this. We need the anchor. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus. De Romana. Ik wil jullie herinneren. Miami nós está começar 10 horas. Dat wij morgenochtend om 10 uur starten. O serviço está dura até 1 hora. De dienst zal tot 1 uur duren. 4 horas. Om 4 uur. Nós está começar com o serviço de bautismo. Zullen wij starten met de doopdienst. Dus entre 1 hora en 4 horas tem pausa. Dus tussen 1 en 4 zal er een pauze zijn. Aqui banda não, caminhar humano por comer algo. Hiernaast waar jullie wat kunnen eten. Então depois de 6, 4 horas nós vamos começar com o bautismo. Dus daarna om 4 uur zullen wij starten met de doopdienst. Me quer acordar o candidato aan die bautismo. Ik wil de kandidaten die ze gaan dopen. Quando por aqui atrás para reunião chiquito com brother Argenis. Of ze achter even willen blijven voor een kleine vergadering met broeder Argenis. Hierbij, sorry. Hierbij een fijne avond verder voor allemaal. Inês sabe que também vamos dar feliz noite para cada um. 216, when the roll is called up yonder. Als iedereen naar buiten lopen, gaan wij verder met zingen 216. When the roll is called up yonder. Fijne avond iedereen. Fijne avond, tot morgenochtend. Hallo? When the trumpet of the Lord shall sound and time shall be no more, and the morning
shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory Mayang of His tema luta resurrection e pregunta culo destina o vida eterno. E titolo di pregunta pamayanta e pregunta culo destina vida eterno. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all His wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when